Welkom Stiermensen. Dit is je verjaardag als je bent geboren 2 mei tot en met 8 mei. Dit is de energy vibration voor je verjaardag. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun en de positive alignment of energy. Niet vergeten Stiermensen om de thumbs up, thumbs up, thumbs up. En ga even de wekelijkse lezing ook bekijken, omdat dat gaat je helpen. Nou, in dit jaar hebben jullie mee te maken met geheim over geld, geheim over een stier en geld. Mensen ook krijgen heel veel inzicht over een stier en een heleboel geld. Mensen komen daarachter. Zoveel data en informatie is nou opgeleverd. Mensen recognize wat een tweelingman. Soms soort van geheim over heel veel geld wat de tweeling heeft of gekregen. Heel veel informatie komt uit. Dan zien wij de energie van de duivel en de geheimhouding. Mensen creëren soms soort van geheim. De geheimhouding over een groep van mensen en wat de groep van mensen zat te doen. Emotional situatie komt op voor jullie, maar het is meer een jaar, omdat dit is een accumulatie van 2 mei tot 8 mei, dat laat je even zien wat gebeurt. Dan zien wij de energie van de keizerinne. Energie van de keizerinne heeft mee te maken met je staan stevig in je schoenen tegen een kind, een jong kind en iets wat een jong kind, je kinderen, issues, problemen met kinderen. De waarheid is nou even boven water gekomen. Daar is de energie van de 9 van staven, soms soort van bescherming komt op voor moeder en kinderen. Dus het is een positive alignment of energy. Wat is in de balance van de week hebben we mee te maken met heel veel data en informatie komt uit over heel veel geld. En ik zie verdriet voor sommige mensen. Dus per maand krijg je mee te maken met deze energies, oké? Dus het is een accumulatie van mei 2022 tot en met 23 mei 2023. En iedereen krijgt het te voelen. Iedereen gaat hier nou recognize wat is gebeurd. Geld is geen probleem. Mensen nou komen achter soms soort van geheim. Wat een waterman, weeskal of tweeling. Een tweeling en een waterman, soms soort van geheim. Of een tweeling en een weeskal vrouw. En wat ze hebben gedaan en hoe ze hebben bepaalde informatie gekregen. Maar jullie stier krijgt zo'n soort van bescherming van wekens dat mensen recognize dat jullie stier was gewoon betrokken in een situatie. Nou, we gaan even kijken de mensen dat is geboren 2 mei. Nou, als je bent geboren 2 mei, dat was heel veel informatie dat je was niet van op de hoogte over heel veel geld. Nou, de situatie zit zo, als sommige van jullie gaat nou op te komen en recognize dat jullie jong stier tussen de leeftijd van 35 en 50 komen achter heel veel geheim over heel veel geld. Nou, voor sommige van jullie het is een situatie waar is ouders, kinderen, ouders. Ik ken een situatie dat sommige van jullie is in problemen gekomen door iemand anders en ze hebben dus wel geld genomen van jullie. Dat soort van situatie komt in speel. Dus weten waar je zit en hoe dat zit en hoe dat gebeurt voor jou. Dus de energie van de ogen prinses is best wel goed, omdat de energie van de ogen prinses vertel jij over dingen, over geldzaken dat je was niet van op de hoogte. Dus dat komt op voor jullie. Waar jullie gaat het best wel goed rekenen, omdat je gaat hulp krijgen
om deze zaak goed te regelen. So this is zeer, zeer positief. Dus informatie komt best wel uit en door de geheim of informatie dat was gehouden, nou krijg je om te weten en daar komen heel veel dingen boven tafel en dat gaat jullie helpen in dit jaar om financiële problematische situatie op te lossen. Wanneer je krijgt die energie van de 6 van Pentacles, het is dus altijd, je krijgt financiële hulp of je gaat financiële hulp geven, maar meestal als het oprijdt, het is zoiets als allebei kanten op. Je krijgt of je gaat geven. Oké, dus dit is positief. Dan we kijken de mensen dat is geboren, die 3 mei. Het is een zeer, zeer krachtige jaar vanwege doordat jullie krijgen de ogen machtig van de vrouwelijke kant en de mannelijke kant. En daar krijg je hulp van je begeleiders. Oké, je begeleiders zijn engel of starseed begeleiders of je begeleiders dat zijn in de geestelijke wereld. Oké, dus ik ken best wel overgrote moeder of zo, oma, opa, dat soort van situatie kan je eigen ouders, dat hangt vanaf. Maar je intuïtie blijft zeer sterk in dit jaar voor iedereen. Maar voor jullie dat is geboren 3 mei, het wordt zeer, zeer sterk. En heel veel van jullie jonge mannen moeten echt hier pas op. Vanwege dat als je komt, als je hebt een problematische situatie met geld, het gaat best wel uitkomen. Als je het geheim houden over geld, especially jonge man of vrouw tussen de leeftijd van 35 en 50, daar gaat best wel uitkomen. Dus een eind is hier, vanwege doordat de financiële moeilijkheid dat sommige van jullie had gedragen, either voor jezelf of voor anderen, is nou over. En je krijgt best om een nieuwe start te krijgen. En dit is best wel positief. Intuition, mannen of vrouw. Luister naar je intuition in dit jaar. Omdat je intuition is zo hoog. En het straalt dat jullie moeten echt naar je intuition gaan luisteren. Oké? Whatever de issue, de problematische situatie is, luister naar je eigen intuition over de intuition van andere mensen. Oké? Als we kijken de mensen dat is geboren 4 mei, je hebt de energie van justice. En dit is over balance. Balance over informatie. Informatie dat komt uit. Geef je some soort van nieuw start. De informatie dat is boven water gekomen. Mensen gaan nou achterkomen. Een heleboel dingen dat was aan het spelen. Dus ik zie dat sommige van jullie jonge mensen tussen de leeftijd van 35 en 50 gaat ik problemen hebben met een tweelingpersoon. Some sort of contractual overeenkomst of deze tweelingpersoon kunnen je mannen of vrouw, vriendin, vriendinnetje, vriend, kennis, maar daar is some sort of problemen dat mensen komen achter over een tweeling. En mensen gaan nou recognize some sort of informatie dat een tweeling heeft en gaat opleven, gaat even jullie stier in some sort of problemen komen. Dus jullie stier, wees voorzichtig wat speelt hier. Om even achter te komen wat precies is aan de hand. Dit jaar is een jaar waar ontrekken dingen tussen u en een tweeling wordt gebalanceerd. En je verlaat de jaar op een goede noot. Oké, positief. Als we kijken de mensen, dus jullie hebben 8 en 4. 8 en 4. En het is over communicatie. Heel veel van jullie krijgen soms soort van nieuwe contractual overeenkomst. Dus ik ken een huis, ik ken een auto. Ik ken soms soort van nieuwe start krijgen jullie. En dat is best wel goed. 2, 3, 4, 5. Nou, de energie van de 5 is in de center. Dus meestal van jullie krijgen deze energie 2 keer. En meestal van jullie gaat nou achterkomen. Heel veel geheim houden.
dat heeft mee te maken met een kreef en een weeskal. Dus een kreef en een weeskal, mensen gaat even recognize dat de kreef en een weeskal probeert iets te doen dat was niet door de boog. En het heeft meer mee te maken met heel veel geld. Dus het is de center en het gaat affect iedereen. Dus 5 is de center van deze tijdbeperkt. Oké, we noemen het tijdbeperkt, omdat het is van 2 tot en met 8. En op de 5e is de centraal. En de centraal is dat heel veel van jullie stier hebben iets mee te maken met de tweeling en een weeskal. En deze mensen zijn in de leeftijd van 35 tot en met 50. Nou, als je recognize, dus is dateninformatie, dat het geheim gehouden komt nou uit. Omdat dit is de geheim. De moon in weeskal. De moon in weeskal is geheim over some sort of a contractual overeenkomst. En mensen krijgen nou om te weten. Dus als je kijkt, de kruis is de energie van de moon. En de moon heeft mee te maken met een tweeling of een weeskal. Een heleboel geld. Dus deze tweeling en weeskal had some sort of a geheim waar ze hebben heleboel geld krijgen. En mens gaat nou achterkomen en recognize de volspeling van wat was aan de hand. En de rechter gaat pakken een waterman weeskal of tweeling. En ik zie deze persoon is zeer emotional. Dus dit komt op als ik ken een man of een vrouw, het hangt vanaf, omdat we zien ook de vrouw daar. Dus heel veel van jullie krijgen problemen met een man, een weeskal man en een weeskal vrouw. Sommige van jullie zijn je kinderen, dus wees voorzichtig. Sommige van jullie is je partner, maar dit is een tweeling man en een tweeling vrouw, oké? Ik ken dat als je hebt een tweeling, dat kan ook de situatie wat is hier aan de hand. Dus wees voorzichtig, dames en heren, wat gebeurt met je kinderen, wat gebeurt met je mensen dat je hebben moeten contractual overeenkomst even kan stellen, dat soort van situatie, omdat je gaat nou op te komen en te zien wat is gespeeld, oké? Als we kijken de mensen, daar is heel veel geld, maar deze geld was zoiets als geld dat was gehouden onderneath de tafel. Geld dat moeten uitbetalen was nooit uitbetalen. Dus als je ziet communicatie, mensen komen te krijgen heel veel geheim dat was gehouden over heel veel geld. Soms soort van contractual overeenkomsten en mensen recognize de speel wat mensen zitten te doen. Dus de speel is een speling van een Leo, wat een Leo zit te doen. En ik zie verdriet voor deze persoon. Oké, dus wees voorzichtig met een Leo en een weeskal en some sort of a contractual overeenkomst van wekens door verdriet is hier. Dan we gaan even bekijken en als we gaan even bekijken, we zien de energie van de duivel. En de energie van de duivel is hier voor jullie mensen, dat is geboren 6 mei. En heel veel van jullie gaat achterkomen dat daar was mensen dat creëren some sort of a oneerlijk spelletje en had some sort of a geheim. Dus een weeskal man, mensen nou recognize wat een weeskal man en vrouw heeft gedaan. En mensen hebben gepakt deze weeskal man en vrouw. Dus is een situatie waar sommige van jullie is een weeskal man of vrouw tussen de leeftijd van 35 en 50. Dat hebben iets gedaan dat was niet door de boog. Heleboel informatie komt uit. Het verdriet is hier voor deze weeskal man. Het heeft mee te maken met some soort van contractual overeenkomst. Dat deze weeskal man samen met een ram heeft gecreëerd voor een Leo. En mensen nou recognize en eind komt daaraan. Dus qua problematische situatie kon je gaat scheiden en je man doet het moeilijk. Als je man is een ram of een Leo, die doet het moeilijk en je komt achter een heleboel geheim houden. Problematische situatie met kinderen. En je moet naar
direct de uitgesproken voor kinderen en dat soort dingen. En daar kom je achter dat je man of je vrouw had een heleboel geheim en doordat emotional imbalance in your world. Oké, dus de energie van de dove is altijd outside influence, is altijd iemand, en dus komt op als een ram en een leo, dat hebben gebruiken kinderen om dingen te doen dat was niet door de bogen. Heel veel emotie voor heel veel van jullie stiermensen, omdat jullie stiermensen nou moeten soms soort van problematische situatie voor je kinderen, of je gaat scheiden of je gaat uit elkaar en daar is heel veel problemen om op te lossen. Oké. Dus de energie van de dove is 15, wat is 6. Je komt achter, je krijgt heel veel informatie over een scorpion en dat de scorpion zit een situatie te tegenwerken en deze persoon wordt kapot. Oké. Dan we kijken naar de energie van de mensen dat is geboren 7 mei. De energie van 7 mei is de energie van de keizerinne. Nou, dit is een zeer positieve energie en heel veel van jullie vrouwen gaat problematische situatie krijgen met de kinderen. Heel veel van jullie vrouwen gaat recognize dat de waterman weeskol of tweeling persoon was niet goed bezig en deze persoon is nou in een heleboel problematische situatie gekomen waar het heeft mee te maken met problemen waar anderen kunnen deze kinderen in gebruiken. Als je hebt geen kinderen, het heeft mee te maken met een jonge persoon, een jonge weeskelpersoon. Mensen nou hebben inzicht van deze jonge weeskelpersoon en wat deze jonge weeskelpersoon heeft gedaan. Een jonge weeskelpersoon wordt gepakt en mensen nou krijgen heel veel inzicht en informatie over deze persoon en wat deze persoon heeft gedaan. Dus goed gedaan dat je komt achter en je recognize en je hebt een inzicht. En daar gaat heel veel van jullie oudere mensen helpen met soms soort van problematische situatie dat de weeskel. En nou mensen gaat even recognize hoe zeer deceptive een weeskel persoon is. Wie is een weeskel jonge dame en wat deze jonge dame heeft gedaan. Dan we zien die energie voor jullie is dat jullie staan stevig in je schoenen. Het is een jaar waar heel veel van jullie stiermensen staan stevig in je schoenen en gaat nou recognize en achterkomen hoe een situatie is gespeeld en wat precies is gebeurd. Als we bekijken de mensen dat is geboren 8 mei. Er is iets gaat gebeurd voor jullie 8 januari volgende jaar. Dus schrijf ik vanaf nu op. Dus als je bent geboren 8 mei, 8 januari volgende jaar 2023 gebeurt iets. Bescherming komt. Omdat mensen nou recognize en krijgen soms soort van informatie en hebben nou recognize wat is gebeurd. Dus inzicht, ik kan dat jullie gaat een inzicht voor jezelf even bekijken en zien wat is gespeeld. Ik ken een situatie waar jullie krijgen inzicht in een situatie wat je was niet van op de hoogte. Daar is zoveel dat komt even boven water waar jullie krijgen meer inzicht in een situatie dat was gespeeld. En je krijgt een verstand van wat het gebeurt, oké? Dus heel veel van jullie gaat nou achterkomen en recognize how this situatie met geld, want hier zie je dat er mensen komen achter verdriet voor een waterman, weeskol of tweeling, omdat mensen recognize wat deze waterman, weeskol of tweeling heeft gedaan en hoe deze waterman, weeskol of tweeling hebben gecreëerd een heleboel illusionary situatie en problemen. En voor sommige van jullie, dit is gewoon iemand dat is niet bekend bij jou, dat creëert heel veel issue. Maar dit jaar is het jaar waardoor deze persoon en de problematische situatie dat deze persoon heeft gecreëerd, bring jou in balance. En dit is best wel goed. Heel veel van jullie dat is op zoek naar werk, een nieuw contract, een nieuw wonen. Je wil je auto gaan veranderen, dat soort dingen. Het gaat best wel lukken, omdat mensen krijgen nou en gaat nou achterkomen en krijgen nou inzichten. Ik zie dat die energie van
Mensen dat creëren chaos in je leven, rond je leven, het komt tot een einde. En ik zie financial stability is hier. En heel veel van jullie gaat nou stevig opkomen voor jezelf in een zeer positieve manier. Dus ja, de energie van de hoge prinses is hier. Mensen gaat nou recognizen. Heel veel van jullie, je intuition gaat heel sterk. Je intuition wordt heel sterk. Je intuition, je bent echt klaar en open. Je intuition gaat op de juiste kant is. Zo het is sommige van jullie gaat nou recognize dat er was heel veel dingen dat gebeurt achter de tranen, achter de schermen. Dat was niet van op de hoogte. En doordat je pakt het aan en je maakt een end hier aan. En dit is goed. Dat is gefaciliteerd aan iedereen. Geld is geen probleem. Geen probleem wanneer het komt op de geld. Absoluut geen probleem. Geniet hiervan. Namaste. Tot volgende keer.